World Air. Het is een geweldige maandag, vinden jullie ook niet? En vandaag, ik zou er niet moeten zijn, dat is waar. Want ik ben, ja, ik heb eigenlijk 2 weken vakantie, zoals ik al zei, van Local vs. World. Maar er is één ding wat een beetje bij mij bleef hangen. Want de vorige keer dat ik echt wou stoppen met YouTube, wou ik een Q&A doen. Er waren echt veel vragen. En ik wil niet vragen, maar heel veel vragen. All the time. Dus ik denk bij mij, ik ben volgende week maandag weer terug. Ik ben volgende week maandag weer terug. Dat weten jullie, dat is de standaard. Dat heb ik jullie verteld. Maar ik wil terugkomen met een daverend Q&A avontuur, denk ik. En jongens, daarom wil ik je oproepen. Trouwens, ik ben niet dat... Wacht even. Ik ben al heel te ver gegaan in mijn inhoud hier zo. Maar ik ben niet alleen. Hè. We hebben nog een andere content creator hier van Local vs. World. We hebben Rens, hebben we hier. Hallo Rens. Hoi. Oh, lekker droog. Dat is wel heel lekker droog, weet je wel. Ja. Oké. Okay, ja. Oh, hey. Trouwens, maandag, het is zondag. Ja, maar op de dag dat het uitkomt is het maandag. Ja, en... Ga jij even lekker de boel een beetje verpesten, een beetje de illusie voor de kijker. Oh. Het is zondag. Hij is echt zo slecht. Niet waar, soms. Hij is evil, gewoon. Oh ja, zo, ja, ja, daar heb je een punt in. Ja, nou ja, ik probeer hier een beetje mensen te laten denken dat het nu maandag is, dat wij dit opnemen, dat wij echt gewoon... op de dag zelf alle video's opnemen en het gebeurt absoluut niet altijd. Kijk maar naar vandaag. Het is zondag inderdaad, jongens. Ik moet eerlijk bekennen, het is zondag. Wat ben je toch Johnny helemaal in paniek. Wat ben je toch een klojo. Maar goed, maakt niet uit. Ik hou van je. De mensen, trouwens, aan de andere kant, de mensen houden ook van jou. Ik bedoel, op Local vs. World komt steeds meer voor en steeds meer likes bij jou voorbij zien komen. Dus ik moet jou even feliciteren daarom. Ja, en de views liegen er ook niet om. 39, hey. 78, nou, ja. 57. Het gaat steeds... Nou, doe je dat alsof het een grapje is. Maar ja, mensen kwamen eerst alleen maar naar Local vs. World voor de GTA 5. Ja. En andere content, kijk naar mij. Ik heb de Last of Us geüpload en in een uur kreeg ik nog geen... Heb ik 3 views gekregen. Voor The Last of Us. Ik ben en in 5 dagen 39. Ja, ik ben gestopt met The Last of Us op Local vs. World. Ik kon er niet meer tegen. Dat was niet iets wat op mijn kanaal goed zou doen. Misschien moet ik een tweede kanaal starten, weet je wel, hiernaast. Local Plays of iets dergelijks. Net zoals Dennis gaat doen. Misschien ken je Dennis, ik weet niet of je Dennis kent. Dennis Ways bedoel je? Nee, Dennis Ke. Nee, die ken ik een niet. Een Brabander is dat. Ja, half. Oh, dan wachten we, die ken ik wel. Die is van 32.000, toch? Ja, 32.000 subscribers en vorige week, 2 weken geleden, zat hij bij ons in de livestream. En dat was wel leuk, mensen die vonden het hartstikke gaaf om met Dennis te spelen. En nou je toch over Dennis Ways hebt trouwens, by the way. Yeah. Ik heb even met Dennis van Dennis Ways zitten praten. Ik ken hem. Ja, ik ken hem online. En wij hebben dat geldt ook voor ons. En wij hebben samen een speciale relatie eigenlijk, want eigenlijk, ik ben mijn YouTube kanaal begonnen en toen ging het heel langzaam omhoog naar de 97 was het. Ja, was 97 subscribers en toen was het kerst. Kerst. En wat doet Dennis Space? Ik keek naar zijn video's, ik was verbluft met zijn kwaliteit en ik vond hem zo leuk. Ik liet iedere keer een comment bij me achter. En ik ben de enige YouTuber in Nederland, niet helemaal, maar een van de weinige YouTubers in Nederland die een shout-out van Dennis Space hebben gekregen. En toen kreeg je toch een booster, dat moet jij ook weten, Rens. Ik weet er alles van, je hebt me vaak genoeg ingegeven. Op dat moment stond ik. Nee, maar ik bedoel, mijn vorige video. Ik heb uitgebreid gezegd hoe fan ik van jou was. Ja. Op de tijd, hoe ik naar jou opkeek. Maar toen
kreeg ik een boost van Dennis Ways. Op die kerstavond heeft hij me verteld van... Ga allemaal Loki versus World kijken. En ik kreeg een race. Op diezelfde avond kreeg ik bijna 200 subscribers bij. Ik ging van 7 subscribers, 97 subscribers, ging ik in één keer door naar de 200 subscribers. Het was niet normaal, maar dat was wel leuk. Maar dat even op de zijlijn. Dennis komt waarschijnlijk binnenkort ook op de livestream. Ik ben nog even met hem aan het praten. Hoeveel subs heeft hij trouwens? Hij zit nu op de 4.500 volgens mij. Ja, ik heb een probleem, want ik probeer het nu wel te bekijken, maar... ik kan dat niet doen, want ik kan mijn geluid van mijn internetscherm niet uitzetten, omdat het er niet tussen staat. En dan krijg je zo'n video te zien, je kan door eens nou kijken, maar... Oh, ik kan wel even kijken hoor voor je, ik heb hem in mijn subscriber... 5.000, oh, wow, 5.930. Dennis. Yeah! Ja, nou, dat heeft hij goed gedaan, maar hij verdient het ook. En ook zoveel mensen. Dus dat is Dennis Waze. Mogelijk misschien binnenkort op GTA 5 online, hier zo bij ons. Als het hem verkopen, niet lullig bedoeld, maar... Hij heeft nog niet ja gezegd, hij heeft ook geen nee gezegd. Ik heb hem mijn idee voorgelegd. En ik heb een goede band met Dennis. Niet te verwarren met Denniske. Denniske was onze eerste... Dat was trouwens... Ik kan nu alleen maar achteruit gaan met al die YouTubers die ik ken. Ik begon met Denniske, met 32.000 subscribers. Die komt even binnenlopen bij mijn livestream. En dan gaan we nu naar beneden. In één keer 25.000 subscribers naar beneden. Huppa. Het is nog steeds 5.000, weet je. Ja, oké. En dan kom ik aan met... Het is niet iets waarvan je hebt, nou die douw ik even op mijn Facebook of zo. Oh ja, met Denniske wel. Maar Dennis ook trouwens, maar voor mezelf. Nou... Moet jij eraan denken om 33.000 vrienden te hebben op Facebook? Facebook zuiver. Twitter, ja, oké. Okay. Dat is waar. Maar jongens, wat ik wil vragen is... Jongens, stuur jullie Q&A-vragen in. Zet hier onder de video. Zet Q&A, dubbele punt. En dan maakt niet uit of je het schrijft met... eigenlijk het beste wat je kunt doen is met een N-teken ertussen. Ik weet dat sommige mensen niet zo goed Nederlands nog kennen, omdat jullie... allemaal heel jong zijn. Een heleboel mensen zijn nog heel jong, dus waarschijnlijk krijg ik ook vragen met... in plaats van N-teken staat er gewoon EN tussen. Maakt niet uit, maar gebruik gewoon het N-teken om een Q&A-vraag achter te laten. En dan ga ik hem op de zondag, voordat ik... ik weer terugkom, ga ik de video opnemen en dan komt er maandag online. Dan komt er dus de eerste maandag, de volgende week maandag dus, komt er dus in de Q&A. Q&A Monday. Eigenlijk doe ik dan normaal altijd een video van, wat doe ik ook alweer? Dus, Commentary Monday. Ongelooflijk, wat doe ik ook alweer? Maar Q&A Monday doe ik normaal altijd. Maar dan wordt het gewoon een, Q&A Monday. Commentary Monday. Wat ben ik? Maar goed, jongens... Als je zelf niet weet wat je bent, dan Dan hebben we nog een hoop uit te leggen. Ja. Dus jongens, stel je vragen hieronder. Ook aan Rens trouwens. Misschien dat als je ook vragen... ik ben niet de enige die uploadt op dit kanaal. Hè. Rens doet het ook. Dus als jij je vragen hebt voor Rens... misschien dat hij een aparte dag gaat maken voor zijn Q&A-vragen. Of op zijn eigen kanaal. Je moet even kijken, hieronder in de video staat een linkje naar Rens zijn kanaal. En dat is niet mis, jongens, want zijn kanaal er staat echt veel gameplay op. Ook dat. Maar ik probeer het positief te brengen. Ik probeer er nog iets van te maken, Rens. Ja, oké. Just saying. Maar jongens, laat even een Q&A-vraag hieronder achter. Q&A, dubbele punt, en dan jouw vraag. En dan gaan we... deze zondag gaan we het opnemen en dan maandag komt het online. Dus jongens, ik wil je bedanken. Hoeveel minuten zijn we al bezig eigenlijk? 10 minuten, 12 seconden, 13, 14, 15, 16, 17, Oké, je hoeft niet zo lekker te nemen. Oh, dan kunnen we ook wel even doorpraten nog even, denk ik. Ja, zou kunnen, theoretisch gezien. Moet wel even waarschuwen op het moment dat we bij 15 minuten aankomen.
Next Gen. Rens, ga jij een Next Gen console kopen? Nee. Nee? Nee. Waarom niet? No money, en ik heb al een PC, dus... Oh. Ik bedoel, als ik een Next Gen console moet kopen, moet ik ook nog een recorder erbij kopen. Games, etc. Ja, recorder is eigenlijk niet zoiets van geld, joh. Het is nog steeds geld. Voor €130 heb je al een... Heb je dezelfde gamecatcher die ik heb, die 30 frames per seconde opneemt. Maar ik ga aan het eind van deze maand ga ik een gamecatcher HD 60 kopen. En dat betekent dat ik gewoon 60 frames per seconde kan opnemen. Wacht even, waarom zou je 60 frames per seconde op willen nemen als je maar 30 kan? Bij YouTube. YouTube ondersteunt nu ook 60 frames per seconde. Ik dacht dat pas volgend jaar zouden doen. Nee, dat dit jaar. Dus we hebben het nu al... ik heb al mijn gameplay van Wolfenstein op 30 FPS opgenomen. Ja, maar je kan ook niet hoger opnemen, denk ik. Of wel? Jawel. Oh, fuck. Oké, sorry jongens, sorry. Ik vertel jullie iets nieuws, maar ja, mensen die gaan het verschil nog niet merken als ze alleen maar... Nee. Ze zijn er nu toe alleen maar gewend aan 30 FPS. Ja, weet ik. Dus ze zullen het verschil niet merken, maar... En voor de mensen... Op het moment... Huh? Ja? Voor de mensen die willen weten, de Wolfenstein, ik hoop dat je het leuk vindt, dat de hele serie af kan maken. Er wordt in gecensureerd, want er zitten bepaalde scènes in waarin best wel veel naakt is te zien. En ik weet niet hoe oud jullie zijn, maar... Nou, ik denk dat ik dan een hoop klachten krijg van ouders op het moment dat bepaalde dingen voorbij komen. Ja, dat is ook iets met mij. Ik heb ook wel eens een keer video's opgenomen. Genomen met kinderen, weet je wel. De leeftijd gaat van 6 tot en met 25 op dit moment op dit kanaal. Motje bijvoorbeeld is 25. Ik hoop niet dat dat GTA was. Ja. Godverdomme, gaat deze jaar goed doen. Ja, we spelen 6 jaar, hè. Spelen ze GTA. Maar dat maakt niet uit. Dat kijk, mami, ik heb een meflap. Ja. Maar inderdaad, het gaat van hoog naar laag, die stemmen, maar dat maakt mij niet uit. Ik speel met iedereen. En, maar ik heb ook wel eens letterlijk gehad dat ik een opname gehad met iemand. En dat was echt een gave opname. Met mij? Nou, nee. Ja, ah! Ja, oké, maar jou zijn ook gave opnames. Maar dat is meer op mijn Engelse kanaal dat ik dat heb geüpload. Volgens mij stond er ook op Nederlands kanaal, hè? Dat kan wel. Dat er 1 of 2 video's hierop staan. Eentje. Maar ja, bij Nederlands kanaal had ik op een gegeven moment met een Nederlandse YouTuber had ik iets opgenomen. Die was een beetje aan de jonge kant. Maar de video was grappig. Hij was echt leuk. En aan het einde komt de moeder binnen en die zegt van... Ja, die gozer is 31 jaar. Dan was hij 31. Ja, dan mag je niet mee opnemen. Ah, dan moest ik die hele video weer wissen. Nou ja, heb ik dat gedaan. Ja, dat dingen gebeuren. Ik bedoel, je hebt niet altijd voor het kiezen. Het publiek is gewoon jong en ja, ik ben ook blij dat ze sowieso erbij zijn. Iedereen die nu kijkt, die aan het opnemen is. En... Opnemen? Gaat lekker. Oké. Gaat lekker. Ik moet stoppen met die... Met mijn pretdrankjes. Maar je begrijpt wat ik bedoel. Gewoon de mensen die aan het kijken zijn. Het gaat van heel jong naar heel oud. En we zitten ondertussen op 14,5 minuut. Oké, 14,5 minuut. Dan gaan we het in ieder geval afsluiten. Jongens, ik wil jullie bedanken voor deze... Voor het kijken naar deze video's, een maandelijkse podcast of in ieder geval misschien een wekelijke podcast. Als jullie het leuk hebben gevonden, laat een like achter. Laat een comment achter als jullie iets hebben toe te voegen. Op de achtergrond heb je GTA gameplay kunnen zien. En jongens, bedankt. Ja, doei. Tot de volgende keer. Bye bye. Doei. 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 Ik ben niet degene die op F10 moet drukken zodat de opname stoppen. Doei. Doei. Dus ik ga nog even Tom en Toei zeggen. Doei. Oké.